Now, it is very important. Nu, het is heel erg belangrijk That you understand dat u begrijpt where you are going. waar u naartoe gaat. We are on a 90 days fast. We zijn op een 90 dagen vast. Now, in these 90 days, Nu in deze 90 dagen I expect you to put your life in order with God. verwacht ik dat u uw leven in orde maakt met God. Because what you are learning, Want wat u leert, it only works with discipline. het werkt alleen maar met discipline. Tell somebody discipline. Discipline. Last Wednesday, if you are not here, Afgelopen woensdag, als u hier niet was, get the tape. zorg dan dat u de audio krijgt. Open your Bibles for me Open uw Bijbel voor mij, to the book of Romans. voor het boek van Romeinen. And in your whole life, En in uw hele leven, what you are learning today, wat u leert vandaag, don't get up in the morning and assume. ga niet denken dat u in de ochtend opstaat Because en dat u since maar I start aannemen. to live on this planet Earth, there is something the devil never sees. Want één ding wat ik weet is dat ik leef op deze planeet aarde, is dat de duivel nooit slaat. But also the day that I discovered that the devil is not everywhere, so I know that his power is limited. Maar ook de dag dat ik erachter ben gekomen dat de duivel niet overal kan zijn. Yes, somebody's power is limited. Dus zijn kracht is beperkt. So, we have surface. And what does Romans 8 verse 35 say? Romeinen 8 vers 35, wat zegt het? Now fast, I have how many minutes? 23 minutes. Now don't take my time. Fast, is somebody there with me? Wat zal ons scheiden van de liefde van Christus? Tegenspoed, ellende of vervolging, honger of armoede, gevaar of het zwaard. Verse 36. Er staat geschreven, om u worden wij dag na dag gedood en afgevoerd als schapen voor de slag. And verse 37. Maar wij zegevieren in dit alles glansrijk dankzij hem die ons heeft liefgehad. Verse 38. Ik ben ervan overtuigd. Tell somebody I'm convinced. Say I'm convinced. Say I am more than convinced. Ik ben er meer van overtuigd. That neither death, nor life, nor angels. Tell somebody angels. Engelen. You, an angel Weet je dat een engel, is not supposed to give you wrong. You are his boss. It's not supposed to give you wrong information. Do you know that? hoort u geen verkeerde informatie You know geven, weet u dat? Now, if they preach, the Bible says, if an angel preach another gospel, let that angel be accursed. En It de Bijbel means that in the zegt, Bible. als een engel u een andere boodschap geeft, laat hij vervloekt zijn. Now, somebody say, I'm waiting for an angel to fly with wings. Well, the Bible called the ministers of God angels. Yes, Sent amen. En sommige mensen denken dat het alleen wezens zijn met vleugelen, maar
You can be seeing an angel standing like this. Maar God noemt de dienaren van God ook engelen. The only difference between you and an angel. En een verschil tussen u en een No, let's engel. not go that way. Look at it. The Bible says, no powers, no things present, no things to come. And verse 39. No height, no depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ our Lord. Last time I teach you that there is no problem. En er is geen enkel probleem. There is no situation Er is geen enkele situatie that the enemy can bring in your life die de vijand kan brengen in je leven. that can overcome you. Die je kan overwinnen. I will say it again. Ik zal het nog een keer zeggen. There is no problem. Er is geen enkel probleem. There is no situation Er is geen enkele situatie that the enemy die de vijand will bring in your life zal brengen in je leven. that will destroy you. Die u zal vernietigen. None. Geen. You see, Ziet u, whenever you are defeated, wanneer u wordt verslagen, it's as a result of a default. Tell somebody a default. komt het door een hiccup. A default is something that you are obligated to do and you didn't do. En dat heeft te maken met iets wat u nagelaten heeft om te doen, waardoor u nu de consequenties ervan ervaart. But you did not do. U heeft het dus niet gedaan. Good. Now when you are supposed to do something En als u eigenlijk iets hoort te doen and you don't do it, en u doet het niet, you will notice dan zult the u thing will work against you. dat het tegen u gaat werken. And also, En ook we discover that attack doesn't mean defeat. dat aanval betekent niet verslagenheid. Are you getting this? Hoort u dat? When you are in a boxing ring Wanneer u in een boksring staat and your opponent gives you a slap, it doesn't mean he won the fight. en uw tegenstander geeft u een stoot, dat betekent nog niet per se dat hij de wedstrijd heeft gewonnen. The slap De stoot is distraction is een afleiding, so that you will focus on the pain and lose sight of the fight. zodat u afgeleid raakt door de pijn en dat u de wedstrijd niet wint. Are you getting it? Hoort u dat? I will say it again. The slap. De klap. If I do like this, bam, Als ik zo doe, I slap somebody so hard. ik heb iemand zo hard geslagen, You see, dan zie the je, person has two things to do. dan heeft de persoon twee dingen te doen. Either the person fight back, Of de persoon vecht terug, or the person talk about what happened. of de persoon praat over wat er is. But by dwelling in the pain, you don't change it. Maar door in je pijn te blijven hangen, verander je het. By talking about it, you don't have to change it. En door erover te praten, verander je het niet. You must do something with it for it to change. U moet iets ermee doen zodat het kan veranderen. Now, if you don't like people to be slapping you, En als je niet ervan houdt dat mensen u klappen, you must make sure that they don't slap you either. You strategically position yourself. Tell somebody, position yourself. dan moet u zich eraan strategisch positioneren zodat u niet geslagen wordt. So, Paul was teaching us something. Dus Paulus leerde ons iets hier. Brother Myron, come for me. Look at the people. You have this your nice coat. You see, this young man. No, look at them. What is going on with you? Tell me. No, I want you to react because nobody is seeing what I'm doing. Only you know what is going on. Okay. Can you see that in his face? Can you see like something is wrong? You cannot see it yet. Okay, you know what he's doing? Weet je wat hij doet? He is coping with the pain. Hij gaat om met de pijn. Most believers, De meeste they gelovigen, cope with things they are not supposed to. ze proberen om te gaan met dingen waar ze niet mee horen om te gaan.
Now see them again. What is happening? Wat gebeurt He er? is still coping. Now when the thing gets severe, Nu wanneer het echt pijnlijk wordt, you see it start affecting his face. dan zie je dat het effect heeft op het gezicht. But you see, Maar ziet you u, don't need to even cope with it. je hoort er niet gewoon onderdoor te gaan. The moment you felt it, Op het moment dat je iets voelt, you have to do something with it. moet je er iets mee doen. Are you getting what I'm saying? Hoort je wat ik zeg? So, you see, Dus je ziet, now I want you to frown your face a little bit. Now, because nobody is seeing. How many of you can see him frown his face? Now, you can see it. How many of you can see it? nu je kunt aan zijn gezicht zien dat er iets is. Can you see? You see, he frowned his face. En hij heeft zijn gezicht gefronst. That is the surface. Dat is alleen maar de oppervlakte. That is what you see. Dat is wat u zag. Take your seat. That is what you see. Dat is wat u zag. So now you want to help Brother Myron. Dus u wilt nu broeder Myron helpen. Brother Myron, come. You want to help him. U wilt hem So helpen. say, Shana, come. This is how worldly people they do it. Dit is hoe wereldse mensen het doen. Stand in front of the young man. Now I say, look at his face. Are you afraid to look at his face? This guy is very handsome, so look at his face. You see, worldly people, this is how they do it. Dit is hoe wereldse mensen het doen. Now the guy is frowning his face. Ja, voor ons gezicht. Yeah, you see, so Shana is coming. Zoals Shana komt. Maybe some Christians they do that. Sommige christenen doen dat. You know. Now talk to Brother Myron, touch him. You Yeah, need to inderdaad. frown your face. It's not good. Just laugh more. That is not the solution. Maar dat is niet de oplossing van ja, het is not necessary. It is okay, let it go. Smile You more. see, somebody cannot be sick, and you are coming to the person, you are telling the person, don't understand, it will be well. That one will not help the person. You must tell the person what is causing that sickness and teach the person to fight back. Are you getting this? So, most of the time, En de oplossing is dus niet om sympathie te tonen. De oplossing is om een oplossing te you bieden. see, En te zeggen van waar zit je mee? Hier moet je mee afrekenen. En reken ermee af. a young man Een jongeman. is frowning his face. Fronsen gezicht. And you come with all your nice words. En jij komt met al je aardige woorden. Why do you talk like that? Waarom praat je zo? Because that is what you saw with your eyes. Want dat is wat je zag met je ogen. But what you see with Maar your wat je eyes ziet met je ogen is never reality. is niet de realiteit. Is somebody getting this? Hoort iemand So dat? take your seat. They call it surface. Ze noemen het de oppervlakte. Tell somebody surface. De oppervlakte. So, Paul, the apostle, Dus Paulus, de apostel, was telling us the things he went through. vertelde de dingen waar hij doorheen ging. All the sufferings. Al het lijden. People could see it. Mensen konden het zien. Here he say his body bear the marks of Christ. That means he went through a lot. En hij zei van ja, mijn lichaam heeft de merktekens van Christus. Want daar ging nog veel vervolging heen. We see suffering. We see death. Lijden, dood, We see affliction. verdrukkingen. I can call them. Those were the surface things that was happening to Paul. But you see, beyond the surface of every human being, you have something that you call the root. The root is what you and I will never see, but it is there. En naast de oppervlakkige dingen is er een wortel. En dat zien we niet, maar het is daar. There is a tree standing outside. Er is een boom die buiten staat. You see the tree standing. En je ziet dat de boom staat. But the only reason why the tree stands En de enige reden waarom de boom staat is because it is rooted in the ground. is omdat het geworteld is in de grond. Now you can never destroy that tree En u kunt die boom niet vernietigen by cutting off the branches.
Door alleen de takken af te hakken. It will still grow again. Het zou weer doorgroeien. If you really want to destroy that tree, Als je echt die boom wilt vernietigen, then you have to go to the roots. dan moet u naar de wortels gaan. So Jesus said Dus Jezus zei in Matthew in Matthäus 3 verse 10, 3 vers 10, he said, zei hij, lay the axe at the root. leg de bijl bij de wortel. This is the root. En dit is de wortel. And this is the surface. En dit is de oppervlakte. We can see the things that are happening in the surface. En we kunnen zien de dingen die in de oppervlakte gebeuren. Suffering, Lijden, death, dood, affliction, verdrukkingen, life telling, leugens. whatever thing you want to name it. Hoe je het ook wil noemen. Are you getting it? Hoort u dat? But for that to happen, Maar voor dat om te gebeuren, there's a root cause. There's somebody cause. is er een oorzaak. There's somebody cause. Een oorzaak. So, now for you to deal with the enemy, En voor u om de vijand te kunnen lokaliseren, you must moet u go to the cause. naar de oorzaak gaan. It's very easy for you to know the cause. Het is heel erg makkelijk voor u om de oorzaak te weten. The devil is a spirit, De duivel is een geest. and you are a spirit. En u bent een geest. So if he's fighting you, Dus als hij u bevecht, he's not fighting your flesh. vecht hij niet uw vlees. He fights your spirit. Hij vecht uw geest. Now your spirit Nu uw geest is something that nobody sees, is iets wat niemand ziet. but it's there. Maar het is daar. You only came to church today because your spirit man was alive. En u komt alleen naar de kerk omdat uw geestesmens levend is. When your spirit is taken out of you, Wanneer uw geest u verlaat, you have no life. heeft u geen leven meer. You are finished. Dan is het afgelopen. Is somebody getting this? Hoort u dat? So, we discovered last week that under the roots, there are two things that is very important if you have to win the fight against the enemy. En we hebben vorige week ontdekt dat als wij de strijd willen ontdekken, dan moeten we de vijand ontdekken. You have to locate him. And we learned that U moet hem lokaliseren. En we hebben geleerd Ephesians 6, dat in Efeziërs hoofdstuk 6, verse 12, vers 12, is what we are dealing with. is dat waar we mee te maken hebben. Is that what the Bible says? Is dat wat de Bijbel zegt? Is that what the Bible says? Is dat wat de Bijbel zegt? What did the Bible say? For we wrestle not against flesh and blood. So our fight is not with people. Dus ons gevecht is You niet met see, mensen. when people are carnal Wanneer mensen vlees leggen and things happen, en dingen gebeuren, then begin to say, do you see what this person did? And do you see what this person did? Then they get angry, they get carnal, they get in short. The devil is using them. They think they are right. ze denken dat ze gelijk hebben, maar ze worden alleen maar vleeselijk. Even if you are right, Zelfs als je gelijk at that point, op dat punt you are under satanic influence. ben je op onder satanische invloed. Why? Waarom? You are trying to win a battle from the surface. Je probeert de strijd te winnen vanuit de oppervlakte. So you see, I will put these dots today. 1, 2, 3. Now, on your paper, I want you to underline some things. Put 1, 2, 3. And I want you to write your problems. The And- things that you are facing as a challenge. Put it there. In een rijtje, dus wat ik heb Because we are opgeschreven, about to pray. wat aan de oppervlakte is, wil ik dat u 1, 2, 3 nummert. En dat u daar opschrijft uw grootste problemen die u op dit moment mee te maken heeft. Now, when you don't have a problem, then you are very, very blessed. Tell somebody Als u you are geen very blessed. probleem heeft, dan bent u echt gezegend. Then you cannot lie. We are in church.
Maar ik wil niet liegen, want we zijn in de kerk. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Those are your problems. Dat zijn die problemen. Why do you call them problems? Waarom noem je ze They problemen? are the things you see. Het zijn de dingen die je ziet. They are the things you feel. Het zijn de dingen die je voelt. Are you getting it? Hoort u They dat? are the things the enemy use Het zijn de dingen die de vijand gebruikt to attack you. om je aan te vallen. And he causes you to focus on the problem, En hij zorgt ervoor dat u zich alleen maar focust op het probleem. on the surface things. Op de oppervlakte. Maybe for somebody's problem is finances, Misschien is iemands probleem financiën. another person's problem is lust, En iemand anders probleem is lust. another person's problem is lifestyle, En iemand anders probleem is leugens. another person's problem is gossip, En een andere persoons probleem is roddel. another person's problem, the person doesn't have food. En een ander probleem van iemand anders is weer dat hij geen eten For heeft. somebody you just have, you are saying that my kids are stubborn, En voor iemand anders is het weer dat uw kinderen moeilijk zijn. they don't listen. Ze zijn koppig en ze luisteren niet. Maybe that is your problem. Misschien is dat u wel. Why do you call it a problem? Waarom noemt u het een probleem? Because they are the things you see. Want dat zijn de dingen waar u mee te maken You heeft. see them standing in front of you. Het staat tegenover u. Every day. Elke dag. But you see, Maar ziet u, we are not fighting against flesh and blood. we vechten niet tegen vlees en bloed. So our fight is not with people. Dus ons gevecht is niet met mensen. Neither is our fight with things. En ook niet met dingen. Our fight is spiritual. Ons gevecht is geestelijk. Are you getting it? Hoort u dat? So for you to deal with that problem, Dus voor u om dat probleem te zien, that you call problem, wat u probleem noemt, that stands in front of you. dat zo voor u staat. Maybe you need a car, Misschien heeft u een auto and nodig. that car is a need. En die auto is een nood. You really need it. U heeft het echt nodig. And now it's becoming a thorn in your flesh. En nu wordt het zelfs een doorn in uw vlees. It becomes a problem. Het wordt een probleem. It's just a surface thing. There's somebody's surface. Het is bij oppervlak. So, help me. I'm about to put your finances. Then, I'm about to put your debt. The people that are owing. And yeah, I'm about to Die put zullen your confusion. verwarring. These are the things that when people come around you, they can see. En dit zijn de dingen, als mensen rondom u komen, dat ze het kunnen zien. Now, even if they don't see it, Zelfs als ze het niet zien, it is there. het is daar. You know it. U weet het. They have become your problems. Het zijn uw problemen geworden. Now, God doesn't want you to focus on these things you see, En God wil niet dat u focust op de dingen die u ziet. but He wants you to come to the root and attack the cause of what is happening. Maar hij wil dat u tot de wortel komt en dat u aanvalt de oorzaak die dit veroorzaakt. Is somebody getting this? Is somebody understanding this? So, there is a cause. Want er is een oorzaak. Now I want to go a little bit further. I want to add something that I did not add last time. En ik wil iets toevoegen wat ik vorige keer niet heb toegevoegd. Ephesians 6, Efesiërs hoofdstuk 6, verse 11. vers 11. The Bible says, put on the whole armor of God. U moet de hele wapenrusting van God aandoen. So this is the cause. But we learned from last time that God has placed us above. So we are above the problem. Tell somebody we are above the problem. En God heeft ons boven geplaatst, dus we staan boven de problemen. So this is the cause. Dus dit is de oorzaak. Now every battle, every war Nu, elke strijd, takes elke oorlog place vindt plaats in the battlefield. There's somebody in the battlefield. op het strijdveld. So there is a cause. Dus er is een oorzaak. If Netherlands today is about to fight Iraq, there is a place where they will meet to fight. So you can see this is the battlefield.
En dit is het strijdveld. It is all in the root. Tell somebody the root. En het is allemaal in de wortel. The battlefield Het strijdveld is where the fight is taking place. is waar het gevecht plaatsvindt. Is where the fight is taking place. So in the Is waar het battlefield, gevecht plaatsvindt. we have two things that are happening here. Er zijn twee dingen die daar gebeuren. Your heart Uw hart and your mind. en uw verstand. Whenever you are defeated Elke keer als u verslagen wordt, in anything that is happening in your life, in alles wat er gebeurt in uw leven, wat het dan ook mag zijn, it's because is omdat you lose the fight in your heart and in your mind. is omdat u het gevecht heeft verloren in uw hart en in uw verstand. When you get too emotional Wanneer u te emotioneel wordt over situations over situaties and you start to talk the opposite, en u begint het tegenovergestelde te praten, it's because is het omdat, it's already a sign is het al een teken that you are losing the fight. Tell somebody you are losing the fight. dat u het gevecht verliest. Tell somebody you are losing the fight. U verliest het gevecht. So you notice, Dus u ziet, for you to get stability, voor u om stabiliteit to te hebben, fight back, om terug te you vechten, must check again. moet u weer checken. What is going on in your heart Wat, and in your mind? wat is er nou aan de hand in uw hart en in uw verstand? Tell somebody your heart and your mind. Uw hart en uw verstand. Test your heart and your mind. Uw hart en uw verstand. So we have the battlefield Dus we hebben het strijdveld. and we have the boss, I beg your pardon, and we have the battlefield. Dus we hebben de oorzaak en we hebben het strijdveld. And the both of them are the root. En al deze twee componenten zitten in de wortel. They are in the root. Tell somebody in the root. Ze zitten in de wortel. So when the enemy defeats you, Dus wanneer de vijand u verslaat, he defeats you at the root. dan verslaat hij u dus in de wortel. When you win over the enemy, Maar als u wint over de vijand, it's because you also defeat him at the root. is omdat u hem ook verslaat in de wortel. So God wants you to pay attention Dus God wil dat je aandachtig bent. about what goes on in your heart Wat er gaande is in uw hart and what goes on in your mind. en wat er gaande is in uw verstand. Tell somebody your heart and your mind. Uw hart en uw verstand. Now, 2 Corinthians 2 Korintiërs 10, 10, verse 3 to 6 vers 3 tot en met 6 is the battlefield. is het strijdveld. Tell somebody the battlefield. Strijdveld. What is in your heart Wat zit er in uw hart? is what comes out of your mouth. Dat is wat uit uw hart komt. The way you think Wat er uit uw hart komt, dat is wat er uit uw mond komt. De manier hoe u denkt, the way you think de manier hoe u denkt, is the way you will act. is de manier hoe u gedraagt. Show me the way people behave. Laat me maar zien de manier hoe mensen zich gedragen. I will tell you how they think. En ik zal laten zien hoe ze denken. Your actions Uw handeling and your behavior en uw gedrag goes together. gaat samen. You cannot lie. That's why you go to psychologists. They read your mind. En daarom gaat u naar de psycholoog en ze lezen uw verstand. Now there is only one thing Er is alleen maar één ding. that guarantees you to win the battle in the battlefield. Dat u de strijd kunt winnen in het strijdveld. The armor of God. De wapenrusting van God. Tell somebody the armor of God. De wapenrusting van God. Why the armor? Waarom de wapenuitrusting? It protects Hij beschermt your heart uw hart and your mind. en uw verstand. Tell somebody it protects Het beschermt your heart uw hart and your mind. en uw verstand. Say it protects Het beschermt your heart uw hart and your mind. en uw Say verstand. it protects Het beschermt your heart uw hart and your mind. en uw verstand. Say it protects your heart and your mind. So efficiency is put it on. Is that what the Bible says?
En Efeziërs zegt dan, stel u dan op. That means Dat betekent on a daily basis, dat op een dagelijkse basis you have to put the armor on. moet u de wapenuitrusting van God aandoen. The armor is a garment. En de wapenuitrusting is een gewaad. It is a garment Het is een gewaad made by God himself gemaakt door God zelf. to protect you Om u te beschermen against satanic attacks. tegen satanische aanvallen. Are you getting this? Hoort u dat? The armor is De a wapenuitrusting defense weapon, is een verdedigingswapen. but also in the armor Maar ook in de is wapenuitrusting an offensive weapon. zijn er ook aanvallende wapens. It protects you from the enemy Het beschermt u van de vijand. and it helps you to fight against the enemy. En het helpt u om te vechten tegen de vijand. So we need the armor. Dus we hebben de wapenuitrusting. It's Dat very important. is heel erg belangrijk. Today I wanted to talk about why the heart. En vandaag wil ik het hebben over waarom het hart. Tell somebody the heart. Het hart. Why is it that your heart is the battlefield? Waarom is uw hart een onderdeel van het strijdveld? Why? Waarom? It's very simple. Het is heel erg simpel. What is the answer? Wat is het antwoord? That's why the word of God is so. That is where the word of God is so. Put Mark 4 verse 15. Laten we naar Marcus 4 vers 15 gaan. What is going on there? Are we there? What did the Bible say? 1, 2, 3, go. What did the Bible say? Wat zegt de Bijbel? Somebody, do you have a Bible? Where did you sleep today? Somebody read from the book. What does the Bible say? Okay, I will read. And these are they by the wayside. You see, I'm a military person. I don't like to slow down. Don't slow me down. When you get up in the morning, pray enough in tongues. Let your spirit be awake. I go get this. And these are they that were sown by the wayside, where the word is sown. But when they have heard, Satan cometh immediately and taketh away the word that was sown in their heart. In their heart. In their heart. So on the line, make a circle in that text. Heart. Onderstreep in hun hart. Say heart. Zeg hart. The heart Het hart is the center of your being. is het centrum van uw wezen. When I talk about the heart, Wanneer ik het heb over het hart, I don't mean dan bedoel ik niet your heart. uw hart. This thing that pumps blood. Dat ding dat bloed pompt. That's not what I'm talking about. Nee, daar heb ik het niet over. Because that thing of yours fails. Want dat ding van u faalt. That's why people have heart attack. Daarom hebben mensen ook een hartaanval. Are you getting it? When I'm talking about your heart, Wanneer ik het heb over uw I'm hart, talking about your spirit man. dan heb ik het over uw geestesmens. I'm talking about the area in your life where you make decisions. Dan heb ik het over dat gedeelte in uw leven waar u beslissingen maakt. It takes your heart En neemt uw hart and your mind en uw verstand for you to make a firm decision. voor u om een heftige beslissing te maken. Somebody pray in tongues. Pray in the Holy Ghost. I rebuke Satan. I rebuke him out of this room. In the name of Jesus. Somebody pray in tongues. Pray in tongues. Pray in the Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Now pause a little bit.
Tell me that has to change your life. The devil fights the translator, the devil fights the listener, the devil fights because he doesn't want you to get the truth. En wanneer een boodschap heel belangrijk is. Now these 90 days, whosoever is translating me, get up. If you want to pray all night, pray all night. Because the devil is trying to fight this message. Are you getting it? Every translator. So just tell them to change what is going on there. They are in for a warfare. Are you getting this? Whatever you are translating and you are rebuking the devil, begin to do that. It's very important. Somebody must get this message across. Tell somebody across. Your heart is where you receive the word. Say where you receive the word. Say where you receive the word. That is your heart. So the enemy, yes, the enemy, De vijand. when he comes against you, Wanneer hij tegen u opkomt. he doesn't attack you nowhere. Hij valt u nergens anders. He only attacks you where the word is being received. Hij valt u aan wanneer daar waar het woord wordt ontvangen. Pastor says De voorganger heeft gezegd. in last preaching, In de vorige prediking. don't fornicate. Hoereer niet. That's what Pastor said. Dat is wat pastor heeft gezegd. And that is what the word of the Lord said. En dat is wat het woord des Heren zegt. When you go, Wanneer je naar huis the gaat, devil will tell you, zal de duivel tegen u so don't zeggen. worry, Ach, maak je niet druk. just do it. Doe het gewoon. God understands. God begrijpt het wel. It's like a fight Het is als een gevecht. for you not to do what God says. Om niet te doen wat God zegt. You see, Ziet u, the problem is not the sex you have. het probleem is niet de seks die je hebt. It's not the problem. Dat is niet eens het probleem. Sex is a manifestation after you have been seduced in your mind. Seks is een It's manifestatie. just before you had sex in your mind and your heart. Voordat je seks had je al seks in je hart en in je verstand. The sex De seks was a manifestation was een manifestatie of the sex you had in the spirit. van de seks die je had in de geest. Are you getting it? Hoort u dat? You stole because you already stole in the spirit. U steelt omdat u al heeft gestolen in de geest. In other words, you were defeated in the spirit before you did it in the natural. En met andere woorden, u bent al verslagen in de geest omdat u dat doet in de natuurlijke. And if you continue on that road, En als u daarop blijft, the devil will destroy you. zal de duivel u vernietigen. It didn't just happen. Het is niet zomaar So gebeurd. stop seeing people that are fornicating. You say, why are you having sex? No, the problem is not the sex. There is something spiritually that must be corrected. En het probleem is niet de seks, maar het is iets geestelijk wat gecorrigeerd moet worden. Is somebody getting this? Hoort It iemand? is very important Het is heel erg belangrijk that we start living on this truth. dat we gaan leven volgens deze waarheid. Romans chapter 10 says, Romeinen hoofdstuk 10 zegt, verse 9, vers 9. get there for me fast. What did the Bible say? Fast, somebody. Als u met uw mond de Heer Jezus beleidt en met uw hart gelooft dat God hem uit de Underline heart. Onderstreep hart. Underline circle heart. Omcirkel hart. So, it's in the heart you receive the word of God, but it is the same heart you believe God. Het is het hart dat u Are we going somewhere? ontvangt, maar hetzelfde hart dat u God ontvangt. I don't know whether you are here. I'm talking about the heart. Ik heb het over het hart. Ik weet niet of u echt aanwezig We bent. just read a scripture. We hebben net een Bijbeltekst You gelezen. receive the word of God. U heeft het woord van God ontvangen in uw hart. Now we are reading another scripture. Nu we lezen een andere Bijbeltekst. That says Dat zegt, you believe God with your heart. With what? God met uw hart. Now did the Bible say you believe Him with your head? Heeft God gezegd dat je moet geloven met je hoofd. That's why the enemy also attacks you in your heart. En daarom valt de vijand u aan in uw hart. He wants you to disbelieve God. Hij wil dat u God wantrouwt. The only thing that God hates is somebody that doesn't believe Him. En het enige wat God haat is iemand die hem niet vertrouwt. We have
En we hebben heel veel wantrouwende christenen in de kerk. You tell them God has healed you. I don't know. En je zegt tegen hen, God heeft u genezen. Ja, ik weet het niet hoor. Unbelief is a sin. Want ongeloof is een zonde. And what is unbelief? It's simple. En wat is ongeloof? Het is heel simpel. God tell you don't do this. God zegt, doe het You niet. end up doing it. En u doet het It's toch. unbelief. Het is ongeloof. So what happened? Dus wat gebeurt er? You believe God with what? Je hart. Geloof God met uw hart. My sisters, we are about to go to the heart. Underline heart. Put another circle there. Heart. Say, my heart is the believing faculty. En mijn hart is de geloofsfaculteit. And I want you to also write, my heart is the receiving faculty. En mijn hart is de ontvangende faculteit. Are we going somewhere? Yes. Gaan we ergens heen? En omcirkel het woord hart in deze Bijbeltekst. Are we going further? Go to the book of Matthew 12, verse 34 to 35. Matthäus 12, vers 34 tot en met 35. I did not expect to be here. But I will stop with this scripture. We are continuing with the heart on Wednesday. En we gaan verder met het hart op woensdag. I want to start giving you keys. En ik wil een sleutel. There is no way where your faith will not rise up. Dat kan gewoon niet dat u geloof niet. O generation of vipers, how can ye be being evil speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speak. Say it's from the heart that I speak. So put it there. Het is vanuit uw hart dat u spreekt. Dus onderstreep het. Say it's from the heart that I speak. Het is vanuit het hart dat ik spreek. Proverbs 23 verse 7. Spreuken 23 vers 7. Now underline the heart. Onderstreep het hart. Now all the scriptures that I'm talking about the heart, I want you to put a circle on it. En alle Bijbelteksten waar hart op staat, en ik heb ze opgenoemd, omring het. Omcirkel. For as he thinketh in his heart, so is he. Say my heart. Determines my character. Underline heart. En onderstreep hart nogmaals, want uw hart bepaalt uw karakter. As he thinketh in his heart, so is he. As he thinketh in his heart, so is he. As he thinketh in his heart, so is he. So you notice, that's why the enemy, his target in your life is to attack your heart. Is to attack your heart. You see, we are just on the fourth thing. I will stop here because I want you to deal with your problems with your own mouth, yourself, what you put on the list. We're going to stop here for today. So I'm giving you 4 different points. The Bible also says, out of the heart comes out issues of life. So in your heart is the point that which determines whether you're going to succeed in life or you're going to fail. En daarom zijn deze Bijbelteksten zo belangrijk. Ik heb u 4 punten gegeven, dat u ook kunt zien waarom het zo belangrijk is om uw hart te behoeden. Waarom het zo belangrijk is om uw hart te beschermen, want het hart bepaalt heel veel dingen. Most believers that are failed in God En de meeste mensen die hebben gefaald in God, is because of unbelief. is vanwege ongeloof. They don't believe God. Ze geloven God, But they don't know why. maar ze weten niet waarom. Why is it difficult for me to believe God? Waarom is het moeilijk voor mij om God te vertrouwen? Now yesterday, En gisteren, this man, white, how many of you know I have white and black daughters and brown and green and yellow daughters? Yesterday I practiced this scripture we have in a house. en gisteren heb ik deze Bijbeltekst That's met time haar, for me, Sister Mandy. heb ik deze Bijbeltekst met haar in praktijk gebracht. How did you feel after we prayed a simple prayer? Hoe voelde je nou dat we een simpel gebed hebben Now, gebeden? was I dealing with you or was I dealing with something else? Did I say you cost me? Heb ik gezegd dat jij het hebt? Did I blame you? Heb ik je de schuld Did gegeven? I judge you? Heb ik je veroordeeld? Did I kill you?
Heb je ook niet gedood? No, I did not even bother. She shared all her story. It didn't move me one jot. Ze vertelde waar ze mee zat, maar dat heeft me niet bewogen. But I began to tell her, Maar ik zei tegen haar, this is the cause. dit is de oorzaak This is the reason. en dit is de I reden. said, we're going to pray a simple prayer. We gaan een simpel gebed doen. The thing will leave Het zal weggaan. within no time. In geen enkel tijd The thing left. is het weggegaan. Amen. I just practiced the Bible with her from a distance. Ik heb gewoon de Bijbel in praktijk gebracht op afstand. And I was telling her, En ik zei tegen haar, understand, je moet begrijpen, I'm the boss over these things. je bent de baas over deze dingen. But maybe she called somebody else, Misschien als iemand anders had gebeld, the wrong person. de verkeerde persoon. I told you. Ik zei het toch, And why did you go there? I told you. waarom ben je daar naartoe gegaan? Why would you ever deal like that? I told you. Waarom moet je zo gedragen? Ik zei het toch, You don't talk like that. zo praat je niet. We should go above judging people how they wind their ways. You see, before you meet these people in the nightclub, they shake themselves up. They already plan it in the house. En voordat je die mensen in de nachtclub tegenkomt die zichzelf helemaal aan het schudden zijn, dat is wat ze al hadden besloten. They plan in the house how they're going to dance. Ze hadden al In short, they are dressing already. Shows that they want to look like prostitutes or normal people in the nightclub. is zeg maar hun kleding bepaalde al dat ze er als prostituees eruit wilden zien. Are you getting what I'm saying? Hoort je wat ik zeg? It all was happening in their hearts and in their minds. Het was al aan het gebeuren in hun hart en in hun verstand. Now, the last scripture. Nu de laatste I Bijbel. don't think I will go upstairs today. Now, the last scripture. Go to the book of Mark. Laten we naar het boek van Marcus gaan. Mark chapter 7. Marcus hoofdstuk 7. When does the choir need to sing? 10 o'clock. Very soon. Mark chapter 7. Marcus hoofdstuk 7. Verse 20. Vers 20. Elisha. En hij zei, wat uit de mens naar buiten komt, dat verontreinigt de mens. Want wat binnenuit het hart van de mens... Underline heart. So, evil thoughts also come out from there. Now, it is strange. How can good thoughts and evil thoughts come out from the same place? En het is wel raar hoe slechte gedachten en goede gedachten komen uit het hart. Ik ga het volgende keer beantwoorden. Evil thoughts. Slechte gedachten. Strange. Vreemd. The same heart. Hetzelfde hart. Look at it. For within, out of the heart of man proceed evil thoughts. Then he starts saying adulteries. So, now do you see these people that say the devil make me do it? Now which lie here? Al die Don't talk mensen, to me. al die mensen zeggen, No, ja, tell me which lie here? de duivel maakt me, laat me niet Which doen. lie? The person is lying. The real lie, the lie of is cancerous. When you are canceling somebody and the person, because time is going to come, I'm not going to have time with people. And you hear the person say, no, you know, Johnny was just touching me. And Johnny, you don't understand. Johnny make me do it, say you are lying. En counselors, You want to do it. You want to have sex. je wil seks You hebben. lie because you want to lie. Je liegt omdat je wil liegen. Je wilt het zelf. One thing that the devil will never force you to do, even if he comes so strong, he can never make decisions for you without you saying yes to him. En Write it down. de duivel kan nooit een beslissing maken als jij het niet wilt. He forces people to do things. De duivel manipuleert mensen om dingen te doen. Come for me, my sweetheart. Now, put your hand on my head. Now, the nurse is right. Put me on the head. You see, she said she cannot touch my head. So now touch my shoulder. I know what she meant. Now, try to press me on the ground. Just try. You see, I am feeling something. That is the devil. The devil is pushing me.
is pushing you, then start causing you to feel pain. What is he doing? He's putting you in an uncomfortable situation. Then listen, you still have a will. You still have a will. He cannot make you say yes. Though he is forcing you, though he is oppressing you, the yes and the no is in your power. En ondanks dat de duivel je naar beneden drukt in een oncomfortabele positie, dat is om je te verdrukken, is het nog steeds aan u of u beslist om daarin mee te gaan. U heeft de wilskracht om daar tegen in te gaan. You can see me come to church. En je kan naar de kerk komen Then you discover one of my shoes en je kunt dus zien, een van mijn schoenen was on the street. lag op straat. But I still came. Maar ik ben nog steeds gekomen. Then you notice Dan kom je erachter. my sock. Now don't mind me. Was there. But I Dat is still ook came. maar ik kom nog steeds. It symbolizes the things I'm going through. Het But symboliseert the fact that I still came to church, I am still here. Are you getting what I'm saying? But this is people's problem. Maar Now you don't have a sock and you don't have a shoe. So you say, no, let me stay with you. Now you are defeated. Because you still have the willpower dat je nog steeds de wilskracht. to tell the devil, take my sock, take my shoe. Let's go to church. You see, only you can make him win. Alleen u kunt hem moe maken. Only you can make him tired. U alleen kunt hem moe maken. The Bible did not say he will not come. De Bijbel zegt niet dat hij niet zou komen. That's why the Bible said when the enemy comes in, he will come. En de Bijbel zegt daarom ook wanneer de vijand binnenkomt en hij zal komen. He will come. Hij zal komen. That's why you must expect and you must be ready to face it. Daarom moet je hem verwachten en je moet klaar zijn om te lijf te kunnen gaan. Now what is the devil doing? Nu, wat doet de duivel? Those are your situations. Dit zijn je situaties. Your shoe is outside. Je schoen is daar. Your sock is there. Je sokken. Maybe if somebody comes to church, they'll think the pastor is crazy. Now the shoe is outside. De kerk. And the sock is here. Nu denken ze van, als iemand binnenkomt die pastor is gestoord. The devil is attacking where you are. En de duivel vecht tegen uw hart. He wants you Hij wil dat to u surrender. zich He overgeeft. said, no, Zeg je wat? even I'm tired. he carried me. I cannot go on like It's this. bad. He gave up. You know what? I'm just giving up. This is my situation. This is my situation. Next cafe under. Nothing is gonna change. This is my life. This is my My life. life is okay under. It's very for easy. Look at my life. kind It's of working for situation is everybody outside the else. celebrate. But So that struggles when you are talking like that, you are agreeing with the devil. Dan stem je overeen That met is a lie. dat is een leugen. He cannot make you. Hij kan u niet dwingen. I say he cannot make Hij kan u niet dwingen. no matter what comes your way. Het maakt niet uit wat u kan. I want you to know U moet weten. the only weapon against him is the word. Het enige wapen dat u tegen hem heeft is het woord. Hold fast to the word. Hou vast aan het woord. Release the word. Zet het woord van God. Release the word. Zet het woord van God You see vrij. these two things you see, Want deze twee dingen die u ziet, they are attacks. zijn aanvallen. Let me call it an attack. How can you see a normal man? Hoe kan je normaal een mens zien? The sock is here. De sok is hier The shoe is outside. en de schoen is daar. And the man says, I'm going. En de man zegt, ik ga het This opkomen. happened to me. Dit is mij gebeurd. It's Het a true story. is een waar gebeurd verhaal. The devil gave me a death sentence for 7 days. Het duivel He told gaf me me within 7 days you will die. een doodsbedreiging dat ik binnen 7 dagen zou sterven. So I told my wife, Ik zei tegen mijn vrouw, I am on a fast for 7 days. ik ben op een vast voor 7 dagen. Now the 7th day, In de 7e dag I nearly went under the metro. ging ik bijna onder de metro. But you don't understand. Ik begrijp het niet. I don't know what pushed me. Ik weet niet wat mij The duwde. metro was just going, De metro ging. and I don't know how I felt. Ik weet niet hoe ik viel. I really went under. Then I don't also know what stopped me exactly in front of the metro. I stopped when I was about to fall under the thing. I stopped at the line. En terwijl ik bijna eronder wilde gaan, was iets wat me tegenhield. Then my brook Maar mijn broek was broken. was gescheurd. It was torn. Het was
gescheurd. Then I was supposed to be the armor bearer En ik moet de wapen dragen. for my pastor. Maar So I checked the book. ik ging naar de I said, bro, don't worry, we are going to church. Do you understand it? Weet je wat ik bedoel? I did not mind my brook. Ik kom niet schelen over mijn broek. It was broken. You saw the brook. Even blood. Yes, blood was coming out. You see, remember those things. But you know, I look at the thing. I said, bro, we are going to church. Ik zeg, broek, You see, kerk. I went to church Ik ging naar de kerk. because you see the things you get today. It's a practice for more than 12 years. Is een praktijkervaring die ik heb wat meer dan 12 I jaar. will not teach anything that I don't know. Ik ga niet iets onderwijzen wat ik zelf niet It's a weet. waste of time. Het is een verspilling van tijd. You can read it, In het you lezen, try to do it. probeer te People doen. will shout. Mensen zullen That's schreeuwen. nonsense. Maar dat is onzin. Are you getting this? Hoort je dat? Say your heart. Uw hart. Say your heart. Uw hart. And your mind. Now don't mind my legs. Say your heart. And your mind. Say your heart. And your mind. Acting in temptation. Zelf met verleiding. You can come to a guy. Je komen naar een man. And the guy En de man touch your dress. Every your shirt was out. Now I'm not going to take out my shirt. Because I'm so careful already. I received some warning on some days whether I was with the thinners. So I'm careful now to open my shirt now. Now my brook also. And then you are almost naked en je in bent, front of this guy. je bent helemaal naakt voor die jongen. And you are about to do it. En je staat op Then all of a het sudden, strength came. en opeens komt kracht. You put your underclothes. Hallelujah. You run out of that house. Let me tell you, you still won. Tell somebody you still won. Tell somebody you still won. Tell somebody you still won. Now you don't ever need to feel guilty because what the enemy wanted you to do, you did not do it. En ook As you said de naar de positie, maar het moment dat je besloot om eruit te gaan, dat is het moment dat je besloot om te this winnen. class of yours are seen things. I walked in from the park Je bent in Vondelpark. where Dutch ladies came there. They were sitting naked on the terrace. In short, they were naked. And I have to serve them drinks. Do you understand what I mean? I have to serve them drinks. At the end of the party, there was a director in the company that was completely drunk. She lost her senses, so she was acting anyhow. Now it was two things. I could say she needed me, just dance and music. And I could say, this is not God ordained for me. But this is what happened that day. I look at her, and I look at the people at the bar. I say, somebody escort her home because me, I'm going home. She was so drawn to me. And my flesh was reacting towards what she was trying to do. By the end of the day, I say, sister, I have a bed to sleep. And you too have a bed to sleep. You go, I am going home. You see, the battle is happening in the heart and in the mind. So when your heart is loose, with all kinds of thoughts, with all kinds of imagination, you keep on entertaining it, you keep on accepting it, you keep on embracing it, you're going to act in that direction. But when you say no, Mr. Devil, you cannot come here. You cannot come here. My body is the temple of the Lord. I am not a fornicator. I am not a sinner. I am a child of God. In the name of Jesus. Get out. You win. Het is heel belangrijk dat je in een situatie, dat je weet wie je bent in Christus. Dat je niet onder laat sneeuwen door gedachten of gevoelens. Maar dat je je plaats inneemt. En zo was ik in een situatie beland waar mijn directrice op mijn werk helemaal dronken was. En ze was me aan het verleiden. En mijn vlees, die vond het wel allemaal fijn. Maar mijn geest had zoiets van, nee, dit is niet wat ik moet doen. En aan het einde van de rit had ik tegen haar gezegd, iemand brengen naar huis, laten naar huis worden gebracht. En ik ben zelf ook naar huis gegaan. Want luister, dit is niet wat ik wil. Dit is niet wat God voor mij heeft bestemd. Dit is niet waar ik mezelf moet in bevinden. Dit is niet mijn leven. Ik heb een ander leven. Temptation Verleiding is not sin. is geen zonde. Write it down. Schrijf het op. Temptation Verleiding is only a sin is alleen een zonde when you cooperate. wanneer je meewerkt. I know that they taught you in church. Yeah, you always tempted with things. You see, you are weak. Tell that person, shut up. You did not read the Bible good. En als iemand zegt van ja, je wordt altijd verleid met dingen, je bent Do you know zwak. our problem in church? Weet je wat?
slechte leer. So now, because you read the Bible, if you look at a woman lustfully, you already see it in your heart. Now that text is deep. Tell somebody is deep. En wanneer je lustig naar een vrouw kijkt, heb je al gezondigd in je hart. Die tekst is diep. You look. Je kijkt, Point of contact. punt van contact. Every time you look, Elke keer als je kijkt, the light of the body is there. The light of the body is there. Bible students. eyes. The light of the body is there. Now I know that you are not reading your notes. The light of the body is there. The eye. Your eyes. Je ogen zijn het licht Your natural eyes. van je ogen zijn het licht It's van the je. contact between the well and your body. Is de contact tussen de wereld en je lichaam. And the light of your spirit, the light of the human spirit is what? En de The licht light van of je your eyes geest. is what? Your spirit. En het licht van uw geest is uw geest. So you have two sets of eyes. Dus je hebt twee paar You ogen. have natural eyes. Dus het brein, dat is uw natuurlijke ogen en geestelijke ogen. When you allow your spiritual eyes to see more than your natural eyes, you will not see. En wanneer je meer kijkt met je geestelijke ogen dan met je natuurlijke ogen, dan val je niet in The zonde. things you are dealing with, you will not do it anymore. De dingen waar je mee te maken hebt, zal je dan niet meer doen. Are you getting it? Hoort u And dat? that is the problem with most believers. En dat is het probleem met vele gelovigen. When you look, Wanneer je kijkt, you see something. zie je iets. Now it's summer. Nu is het zo. I cannot stop people from wearing whatsoever they are wearing on the street. En ik kan mensen niet stoppen om te dragen wat ze willen dragen. But you must know, Maar je moet I weten, am a higher species. ik ben een van een hogere soort. What I see Wat ik zie, must not dictate to me what my spirit wants. moet niet dicteren aan mij wat mijn geest wil. Are you Amen. getting it? Hoort u dat? And I should learn to act in my inside, not in my outside. En ik moet leren te handelen naar mijn geest en niet naar te handelen naar mijn vlees. Is somebody getting this? Hoort u dat? So next week, Dus volgende week, Sunday, zondag. before I leave this table today, I would love us stand. Stand on your feet. Gaat u staan. I say I want to teach for 30 minutes. There are just some things that when you start to teach it, 30 minutes is good. But God can push it a little bit. Now you're not going to pray Je gaat niet bidden for nobody. voor niemand. You're going to pray for yourself. Je gaat voor jezelf bidden. Now you are not selfish. Tell somebody I'm not selfish. Je bent niet zelfzuchtig. How many of you have a list? The list. Need to write your list about your own problems. Heb je een lijst gemaakt van je eigen problemen? I'm going to teach you how to pray. En ik ga je leren hoe je moet bidden. If you came to church a little bit late, write down, make your list. Just 3 things on your list. Schrijf dan uw lijst op, 3 dingen op uw lijst. I think every Monday can teach you how to pray today because she learned how to pray yesterday. So she can teach you that even today. But we're going to practice what happened to her yesterday. We're going to practice it now. Tell somebody now. En we gaan leren wat ze zelf in praktijk heeft gebracht gisteren. Because only you know your problem. Now, kids, don't distract your mama because whatever mama want to do now is what will change your life. So lift up your hands. Dus zet je handen op. If you have a financial problem, Als u een financieel probleem heeft. you're going to rebuke the spirit of indebtedness, Gaat u de the geest spirit of lack. en gebrek bestraffen. You're going to rebuke it. Gaat bestraffen. You don't need to speak in tongues. Die de spreken in tongen. The devil will hear you talk today. De duivel gaat u horen spreken van. Are you hearing what I'm saying? Hoort wat ik zeg? Now, so open your list. Look at your list. Kijk naar uw lijst. Because every time you go to God, you always pray, oh God, help me with this problem. That is what you do, right? Now God is telling you, I already provide the solution. The person that is causing you not to see it is there. Maybe you are in need of money. En God heeft al een oplossing. U hoeft niet te vragen waar u wilt helpen. Degene die u blokkeert. If you are suffering from perverseness, Misschien heeft u geld nodig. Of misschien heeft u te lijden aan perversie. or you are dealing with drugs, Of u heeft te maken met drugs. you're going to address the spirit of witchcraft. Dan gaat u de geest
van hekserij aanpakken. Are you getting this? Hoort u dat? And don't be afraid. Wees niet bang. As long as you know you have Jesus in you, Zolang als u weet dat hij Jezus in u heeft, you don't need to be afraid. hoeft u niet bang te zijn. Are you getting this? So lift up your hand like this. Zet uw hand op. Look at your list. You know your list. Kijk naar uw lijst. Now don't even look at your neighbor. Focus on your list. Focus op uw lijst. And address every situation that is in your list. En adresseer alles wat in uw lijst is. Say the name of Jesus. Every principality. Every power. Every ruler of darkness. Every wicked spirit in high places. That have been contending with my life. In the area. Call the name of the day. Call the name of the day. In the area of your finances. In the area of your marriage. In the area of your children. Say in the name of Jesus. Satan. Bind you. And rebuke you. In the name of Jesus. Say every spirit of rebellion, contending with my destiny, in the name of Jesus, I rebuke you. Say in the name of Jesus, lift up your hands. Oh, Rabosi. Yes. You foul spirit that have taken the peace and the joy of the children of God. You spirit of unrest. You spirit of confusion. You spirit of frustration. In the name of Jesus, I rebuke you. You spirit of promiscuity. You spirit of witchcraft. You spirit of rebellion. I bind you. Every foul spirit that ever sat on the finances of the children of God. Every serpentine attachment, I rebuke it in the name of Jesus. Yes, Lord. And I call it a release. Supernatural release. Every visible barrier in your life, caused by powers, principalities, and rulers of darkness, I command that war broken. And Lord, I declare release. You are the way maker, make a way. You are the problem solver. Thank you for solution to that problem. Thank you for a change and a shift in the spirit. In the name of Jesus. Thank you, Abba Father. I give you praise. I give you the glory. You are wonderful. And you are awesome. In Jesus' name. Amen. Now hold your list. Je hou je lijst vast. Hold your list. Hou je lijst vast. Put it under your feet. Zet het onder je voet. Put your feet on it. Zet je voet erop. Say, it is under my feet. Say, devil, you are under my feet. Say, from this day, I rebuke you. And I tell you, take you and your problems out of my life in the name of Jesus. Say, go. And return. No more. So wherever I was denied, I call divine access. Say thank you, Lord.
teach you something. Anger is not wrong. Woede is But anger must be directed to the right enemy. moet naar de juiste vijand worden gericht. You don't have to direct your anger to people. Je hoeft je woede niet te richten op mensen, But you must direct your anger to the devil. maar je moet je woede richten naar de duivel. Just as you can get angry with people, Net zoals je boos kan worden op mensen. get aggressive like that to the devil. I want to tell you, be at peace. Als je zo agressief wordt naar de duivel, dan zal je in vrede zijn. Sometimes even walking in the streets. Alleen soms zal How many of you have seen some mad people on the street? They talk to themselves. I will say they are mad, right? Can I tell you today something? They are not mad the way you call them mad. They are talking with spirits. Now let me teach you something. How many of you want to learn? En laat me niet It's leren. not a wrong thing Het is niet verkeerd. to stop something, pack your car, come out and speak. Om even langs de kant te staan en te spreken, te bestraffen en dan weer dood te. You don't know the spirit well, how it operates. Je weet niet hoe You see, de wereld you op. cannot be driving your car with anger, you understand? So you park the car, come out of the car, look at the devil, and rebuke you in the name of Jesus. You must act. En u moet handelen. Because you cannot take anger to your job. En want u kunt woede niet meenemen naar uw werk. Wees niet passief, word agressief. Zet uw auto even aan de kant, parkeer. Instead of Stap the uit uw devil auto en to bestraf help hem. you to have an accident, you cause him to have double accident before you get to your job. Voordat de duivel je een ongeluk wil geven, geef hem een dubbel ongeluk voordat je naar je werk gaat. What I'm telling you is that sometimes I talk to myself, you know, my wife knows. Sometimes I will just say I'm blowing it up. I don't know she's dealing with something. So I'm not saying that she's crazy. She's not crazy because something is happening in the spirit that she's addressing. But when you don't understand, you say, these people mad. No, mad people. They are not mad the way you think. They talk to spirits. The spirit that is influencing them, they talk with the church. So you Mensen see, die waanzinnig zijn, when the devil hoort ze praten, maar ze praten met help you to be geesten. mad, Dus als de duivel, you pack your car, zet je auto aan de kant. come out of your house. If you want to even go to a forest, go to a forest. Then shout him out. You don't even need to go to a forest. You are in your house. Your home is the place of authority. Your home is the place of jurisdiction. Your home is the place of power. Telling in the name of Jesus. He listens. Ja, hij luistert. You see, Christianity is interesting when you understand you are an army. En het christendom is pas interessant als je begrijpt dat je soldaat bent. All the sadness, Al die zieligheid, and the things you are carrying. al die dingen die je draagt. You know why it's still there? Weet je waarom het nog steeds daar It's is? there because you don't do nothing with it. Omdat je er niks mee doet. So you are angry with the friends that don't cross you. Dus je bent boos op de With the vrienden girl that like to you. die je hebben You are angry with the sister verraden. that do not speak the truth. En je hebt tegen je hebt gelogen. En je hebt... Just rebuke the devil. You can even say from today, no liar comes in front of me. God will do it. En je kan zelfs zeggen vanaf vandaag geen enkele leugenaar komt meer op mijn pad en God zal het doen. Did you hear this? Hoort je dat? There's somebody I'm in charge. Where is the list? It's under your feet. Say I'm in charge. Say I'm in charge. Say I'm in charge. Say Father. In the name of Jesus. Even as I'm with my wife, when I'm speaking to you people, we agree. In this house, no more defeat. We stemmen overeen in dit huis geen verslagenheid meer. No more failure. Geen falen. And I declare En verklaar from this day, vanaf vandaag. every opposition Elke tegenstand that have ever come against us, dat ooit tegen ons, come against this house, ooit tegen dit huis, as one man, as one partners with Jesus, als joint partner. we rebuild that death in the name of Jesus. And Lord, thank you Lord for the overflow. En dank wel je voor de overvloed. We give you praise and the glory. Geef je de prijs en de glorie. In Jesus' name. In Jezus' naam.